De glitter hebben ze. De glamour ligt hier aan hun voeten. Ze zingen vastelovend. Wow, Piet Mayo, de glitterdiscus. Glitterdiscus. Hoe was dat? Kijk zo. Jullie swingen volgens mij echt helemaal van het podium af. Precies. Maar wij hebben iets gemeen. En weet jullie wat dat is? Ja, wat een geloof, hè. Wat hebben we weer mee? Vastelovend, hey, ik zet de wereld op de kop. De wereld op de kop? De wereld op de kop. Maar die zin die onthalen we even. Ja, dat komt voor ons bekend voor. Ja. Maar die... Goed. Denk er maar eens nog over na. We gaan even zitten.